Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Jongens, voorzien er weer. En Hoe zien we? bij het Maastricht kwartier Aha, natuurlijk. Allee, jongens, hey Marvin. Hallo. Hey, best wakker? Ja, Ik zag er wel eens even een beetje weg in dutten. Hè? Ja, jammer hè. Ja. Jongens, vandaag hebben we enkele dingen die we alle drie het leukste vinden te doen. Huishoudelijke taken. Oh, ik dacht delegeren. Denigreren. Denigreren. Nee, ja, huishoudelijke taken. Weet je dat je geren zuigen? Nee. Maar een zeugje. Ja, is dat zo? Zoeken en blozen, dan ben ik ook met Ik heb een allemaal. robotzuiger thuis. Ja, En een robot wil. En Dat werkt is dat? de beste investering ever. Met kinderen, met hun, Ja, met... ja, daarom heb ik hem gekocht. Nee, maar dat gaat... Of Ja. s'nachts deed er dat aan of zo? Nee, ik kan ze zelf aanzetten. Oké. Je kunt ze inderdaad instellen. Ja. Maar Maar ik werkt- heb, werkt een dat filmpje van goed? die van Michel nog. Ik ga hem even zoeken en dan kunnen we die ja, gebruiken. maar ik heb echt... Maar werkt dat, ja? ja, dat is echt helemaal geweldig. Dat ook dweilen, alles deed er echt Ja, helemaal- het dweilen hebben we niet. Ja, dat is echt top. Jawel. Beste, de monster natuurlijk, ja, die 2 keer per dag ongeveer gaat er zelf zuigen. En de 2 keer mos- per dag? Ja, maar je hebt een hond die wat echt ontzettend ruzelt. Oh, zo. En, af en, En op de vloer van ons... en dan moest ze wel af en toe sturen. Ze doodgaan, zo, nee, zo. nee. Nee, gaat het echt goed? Helemaal vanzelf. Dus- Hey, dit is de- even van Michel. Kijk. Nee, maar het is wel... Dat is wel niet vervelend. weet je, de mos, de eerste keer gaat er gewoon... Ik ken die ergens aan dat ding. Ja, die hadden hier zo met de mensen de kop geplakt en nu ze zitten op de robot, Ja. zoals zeggen. Maar En dan gaat ze het opzetten, in eerste rent de instantie rondjes gaat door er de kamer. zelf de ganse kamer gaat er verkennen. En dat Verkennen duurt een paar uurtjes. Maar is het ook tussen stul door? En... Alles. Bij ons gaat er zelfs voor hebben ze turfen en dan gaat er af en toe... Ja. En dan gaat er even terug en dan gaat er toch eroverheen. Ja. Oh. Maar de mos wel... ja, ik gooi aan. We hebben een vloerboes, echt alles op suus. De moest natuurlijk wel af en toe... Ook eens PVC met, toch? Ja. Ja. Er moest wel af en toe met de goede zuigen natuurlijk zelf even bijwerken. Maar het is echt de beste investering Ja? ever. Hoeveel kost een ding? Hebben ze verschillende prijscategorieën. Nee, maar dit is een Die Michel uit de duurste. Als die een beetje de fatsoenlijke wel... Er zit goed in een tire in. 800-900 €, toch? Ja, rond die categorie moet Echt? wel denken, ja. Boah. Ja. Maar Maar dat, dit is dat gewoon letterlijk de eerste deur hoe. Die gaat commissies doen. Het is dat ding aan. Nee, het gekookt. En er is gedwild. En gezegd en gedwild. En een omweg. En een omweg, ja. Zo goed zocht ik. We gaan zo weg. Maar dat gaat een hoes of niet? Jawel. Ja? Eigenlijk altijd. Hetzelfde. Ja, Ik die denk is wel toe, zo. Moet ik Kiki bellen? Ja, die sliepdingen gehaald. Maar Maar Michel is ook veel toes vandaag. ik ben door de week hij niet. Huisman, hè? Ja. Ja, zeker. Dat is die gaat dus. Die is wel was, toch? Nou ja, weet je, dat is wel... Kijk, als ik dat nu zeg, ik weet precies hoe mijn vrouw op deze podcast gaat reageren. Alsof Stieg gaat weer wat in de hoes Maar des. dat is bij mij exact hetzelfde. Heb je dezelfde vrouw? Tot sinds een keer, weet je niet. Nee, Maar tot sinds een keer een week niks in hoes des. En dan Ja, zien ze, ja, oh. dan zien ze pas dat er niks bij bij is. is. Dat is over mijn vrouw huren. Ja. Nee, maar weet je, dus, kijk, 100% gelijk hebben. Maar dat is dat echt het meeste. Dat moet ik echt zeggen. De kinderen doen niks, eigenlijk. Of heel weinig. Maar de ik- eigen slaapkamer wel. Ja, Wie? Rotzooi maken. rotzooi maken. Nee, maar bij de kinderen moet ik nog altijd zeggen, deel een ruim een kamer op. Hè. En meestal is daar 8 dagen goed een gaat secuur erin. Maar, weet je wel, de kleierkasten. En dan eindelijk in de zoveel tijd denk ik, weet je, oké, Denen heeft geen kleierkast op zijn kamer. De broerstoel. dat De hebben we bekende broerstoel, of Dat hebben niet? we al getackled. Ja. Nee, maar ik zeg wel altijd Ja, van, de ik bekende broerstoel. Ja. ik dan het liefst de was. Ah ja. Snap je? Wieso? Ja, dat. Gewoon, ik weet niet, dat heb ik al van, ja, ik wou zeggen van kleins af aan, maar dat ken ik niet. Maar ja, toen ik vroeger nachtdiensten werkte, dan kost ik meekelijk dan nog of één lekker kinderen aan bed. En stond ik te strieken, heerlijk gek. TV aan, of iPadje, of zo gaat, of de laptop. En kost ik lekker tot 1 uur strieken, zorg ik dat alles gestreken en zo. Nou, tot wie laat slepen de kinderen dan? Ja, tot 's morgens goed. Maar wie laat die zich tot 1 uur streken? S'nachts. S'nachts. Als Net als dat nachtdienst had. Oké, ja. Dan wordt dat chill. Weet je, ik vind, kijk, dat is de andere kant. Ik vond het dan zin om te gaan strieken als we samen toe waren. Nee, oké. En dacht ik van, weet je, maar dit is een nachtdienst. Nou, weet je, dan Ja. zit ik, ga tv op of ga het cabaret. En ga ik wel strieken. En ja, weet je, dat strieken. En alleen nu heb ik er wel voor gekozen. En dat we dan ja, samen vrij hebben, ga ik niet zonder strieken. Ja, nee. En dan denk ik, weet je, bij de kinderen hang ik alles in de kast. En dan, ze kunnen zelf ook wel strieken. Dus dat is ook wel chill. Maar de was doen,
Als ze het sorteren, sportkleier apart, dit apart, druger, dit, zus. Dat vind ik zelf gewoon chill om dat zelf te doen. Gewoon, ik weet niet, dat is gewoon, gaat dat niet. Nee, de was dat bij mij helemaal niet met. Ik gewoon niet. Ik zorg wel tot inderdaad altijd de benedenverdieping gewoon toonbaar is, zeg maar. Dus met 2 kinderen, die wat best echt de gaans, die konden al gaan. Ja. De ruimzee gaat op. Loes Loes naar rechts. dus. Ja, godverdomme. En dan trekken ze die laaien open. Dus ja, maar dat is wel gewoon echt de ganse dag bezig. Maar ik ken heel slecht tegen rotzooi. Ja, ik dat vind is het vreselijk. Er staat bots bij Uswallen. Nee, heb je dan niet tot bijvoorbeeld, ik ken dat bij school tegen. Niet tegen viezigheid, zeg maar wel gewoon... Ik zeg, Overal gaat lik. Oh, dan wil je dreigen af. Ja, ken ik gewoon niet. Een keukenblok, die moet gewoon leeg zien. Dan moet Ja. niet van alles opleggen en sleutelen en dit nog een... Ja, dat vind ik misschien zo niet zo heel spannend. Maar tot als de kinderen gaan spelen en ze moeten spelen voorop. Maar tot die ganse lui leeggetrokken maar worden. Ja. En dan just dat eigenlijk klein ding spelen ze 1 minuut met en dan gaan ze het anders doen. Ja. En dan kan ik die ganse lui weer op. Ja, je doet Weet niet je wat alle ik wel kinderen. boeiend Maar dan wil ik dat hij boven heb dan Stopkriet. Met een ganse achtertuin met stopkriet. Ja, je hebt ze het is week allemaal Vreselijk. afgenomen. Ik heb het zo afgenomen. Ja. En Maar de dag gewoon weer Maar dan onder zit je hem stopkriet. stelde niet aan. En dan denk ik, ja, ze heeft wel gelijk. Want als er een bed ligt, dan zie je al die figuurtjes. Dan denk ik, ja, dit is eigenlijk gewoon wat dat boer zich lekker mee bezighouden weet. Wat, daar had geen vlees Maar ik was dus binnen en ze hadden stopkriet. op de bank. Hebben ze mich de tuinkussens van de helemaal echt van voor tot achter. Ingekleurd. Maar helemaal. Worden dat kussens met vakken dan? Of ja? Ja, ook nog eens, ja. Van die liege likstoelen hebben we. En dan had ik die kussens lagen erin. En ik dacht in eerste instantie, wat zien ze rustig. En dat is meestal Ja, is op kut, die hè. leeftijd. En wist gewoon dat het mis is. En toen kwam Max dan vooruit tot Kyle. Met stopkriet op de kussens. Maar echt van voor tot achter. Hè. Het is Strijpings. meteen afgenomen. Hè. Die straks meteen stopkriet. Nee, stopkriet. Stopkriet. En gewaasd, ik zeg, stop met krieten. Ja. hè? En Stop met gewaard, krieten. joh. Nee, maar ik qua gewaard. rotzooi krijg ik altijd, ik weet niet, ik ken dat heel slecht. Ik heb dat ook. Dan ligt van alles dan, ik weet niet, ik krijg dat niet echt boven geschaft of zo. Ik dan altijd in het huis samen met mijn bes. Ja, dat vooral. Maar dat is niet altijd niet- in de is niet hoeveelheid. Nee, dat is niet genoeg. Maar ik ben dan wel met eens dat het ook wel deks niet genoeg is. Dat is niet wel toes, hè? Nee. Nou, ik probeer wel goed mijn ding te doen, maar... Ja, Ja, het- ja, kan goed, altijd meer, natuurlijk de vraag wat dan gesteld wordt. Wie denken jullie dat hier aan tafel het minst doet in het huishouden? Ja. Had ik wel die gang geweest. Ja. Ja? Ja. En wieso? Omdat ik weet dat hij hem wel veel deed. Ja, oké. Ja, vuil, weet je, ik moet nu niet, ja, want Ja, maar wat is gaat vuil? dat niet goed, dus. Ieder nog. Maar dit we toezingen voor Is de bijvoorbeeld de mensen. administratie, is dat huishouden? Nee. Nee. Dat ik zorgen dat de drabbekstuut en de rotsen opgeruimd Vind ik wel. wordt. Dus hoe zou het toch? Ik ga zorg- wel altijd een uitje naar het rondelen en ik heb per week. Ja. Ik kan Dat ook dan altijd ik als sowieso. stort. Ja, dan nog. Ja. Vecht top. Maar dat is wat ik zeg, gewoon niet van rotzooi. Dat is Nee, maar allemaal bijvoorbeeld goed, nu maar- probeer ik de Tegenwoordig woonkamer zeggen een ze beetje nu op wel, te zelfs ruimen. vorige week, jong. Ja, joh, ja. Ja, Ja, maar Max linksom, maar. alles voor niks. Ja. Ze hebben nog juist in mijn pesje binnen liggen. Dan moet ik toch nog even naar binnen. En trouwens, nu is dat ook raar. En nu doen ze op kubieke meter, of wat is dat? Ja, dat wou je vooral al, behalve bij het rondelen. Ja. Nu, hier is gewoon standaard gaat rotzooi tussen de 2 en de 5 euro. Maar nu ga ik voor de grootste of de kleinste dingen 7,50 minimaal. Ja, hè? dat is waar, ja. En vroeger had ik altijd... Maar Maar het ging van met verdienmodel was natuurlijk echt grootje nog tegen die andere Ja, ja. milieuparken. maar veel ging altijd vroeger gewoon met zijn veer naar Milieupark en stapte voor alle veer uit op die weegbrug. En als we dan naar boete Kreeg je moesten geld rijden, terug. gingen als draaien in de auto Kost zitten. geld terug. Ja, dat is aan heu zitten. Dat is 23,50, alsjeblieft. Ja. Zo denk je. Ja. Nee, maar ja, dat is dan dat. Kijk, en het is een beetje dubbel, hè. Want er zijn natuurlijk meerdere dingen die wel magen en niet magen. Wat ze auto's wel. niet meer te betalen. Ja, auto's niet te ik betalen. persoonlijk niet, maar ik ken wel lui die wat ook regelmatig werkt op een milieupark. Hoor. Ja, maar Ja, ik we vind ze zijn- ook soms... Dat lukt niet soms gaat rond. Hè. Nou, Nee, maar dan moet Dan niet... krijg je die niet- bus open en dan komen ze met 3 maanden zo loeren. Ja. En dan probeer ik van alles loedsvoeren dingen. Ja, nee, ik heb daar al wel tot die dingen Oh, dat af ze en niet toe. helpen, bedoel Ja, je? niet, nee, hoef je me niet te helpen, maar ook weer te loeren of ik karton bij karton en papier bij papier. Goed, dan denk ik, gas. Maak me niet gek, man. Ja. En maar hoezo zou ze het niet doen? Wat? Anders dat- flikten ze- ja, anders dat flikten ze ja. alles in een roeituut. Dat was ook klaar geweest. Ja, maar dat mag, hè? Nee, dat mag zeker. Maar nu dat ze nog sorteren. Karton, Ja. dit, Nee, dat. ik dan alles bij de rest. PMD. Ik betaal gewoon voor de rest. Ja. En dan ik flikker die ganse bus met de rest. Gewoon hout, alles. Alles gaat Maar erin. alles. Ja. Maar weet je, ik moet wel zeggen, ik heb dat ook wel eens. Hè, dat ik dingen, dan heb ik geen zin. Kijk, we zijn roeituut, dan zetten ze misschien aan de straat. Maar soms komt er een ongunstige moment. Ja. En nu na carnaval komen ze zaterdag en de waarde van niet. Ja.
Dus ja, dan heb ik die gewoon allemaal weggebracht. Maar soms heb ik ook een punt, met ze verloor je gewoon een ganse vrachtwagen vol. Kijk, Alles bij de rest. let's toen we bij mijn ouders gingen opruimen, weet je, gewoon die ganse bus volgegroeid. Gewoon de kleppen erachter tegen en beginnen nu te groeien. Weet je, dan betaalt ze maar een keer €50 of wat het ook is. Dan best wel af in de Dat is wel zijkant. fijn als het weg is, hè, allemaal. Ja, dat is en wel die echt. milieuperons dan denk je, die moesten een bol.com douche nakkeer. Ja. Ganse familie heet een keer. Toen zag ik dat. Ik ze door een spleetje in een DVD spelen. En het miste 2 negel van het erin Ja. dat je, of dat je uiteindelijk het ingedrukt hoe size in zat. Kent ze dat? Ja, maar dat is toch heel irritant. Ja, Doe alles bij de echt rest. gewoon, ja. Geen zeik. Ja. Goed, Nee, maar dan die milieuperons. Dat is wat veel leds hadden Maar met ik z'n ga nog niet statiegeld, boeit me gewoon niet. Alles bij de rest. Nee, maar weet je nog hoeveel leds met z'n tweeën? We gingen na de carnaval, of zijn carnavalsdag, gingen we even statiegeld inleveren met z'n tweeën. Hele tuur open en ik met mijn hand erin. Wie weet, ik ging wie naterig worden. Ja, vies, hè. Die blikjes is ook echt vies. Hè. Ik zeg, ik koop daar geen pakje na de deukjes gewoon alleen maar van mijn... En mensen dat, dat is smerig. En op een gegeven moment die letsen, daar zouden allemaal Dat steen gewoon eens drinken zo, onderin en zo gaat. ja. Maar dit statiegeld, met carnaval, dus al die lui wel op. En die worden allemaal tegenwoordig... Nee, op die, precies. Dat is best wel veel geld. Het is gewoon dus een maar tuut. soms groei je toch gewoon in een goede tuur. Dus Echt toen ze wel vet. opruimen en dan... Tegenwoordig kennen we trouwens dat PMD aan de deur zet, toch? Dat Ja. kost Is er dat? weer een ding al langer. Dat bus niet. Ideaal. Is dat? Nee, ik dan alles aan de rest. Ik zeg het tegen. Eén keer, Maar PMD één keer per tuten, week, 2 keer per week, maar één keer toch, per als ze 2 een beetje weken. des uitsorteren, heb ik misschien 3 of 4 PMD-tuten in een week. Ja. En nog geen halve restzak. Also, nee, ieder, Geen halve Ja, restzak. misschien is 1 op de 2 weken, ja. Dan heb je misschien verkeerd. Dan heb je alle PMD in de restzak. ja. Nee, Maar dat is lekker maar dat- enorm, ja. Maar dat klopt. ja, nee, gewoon die alles tuut weg. ook steeds duurder. En de vraag is bij de plus, wat je de goed of de klein? En dan zeg je, ja, zo goed mogelijk. Ze zijn nog Ja. kleiner dan als wat ik nu heb. Ja. En ze willen met de week weer dunner, hè. Met de week Ja, wil maar je ik deur. Heb ik de ganse restafval wat al een week in de zon ligt te broeien door de Ik heb die tuin. van de gemeente Meersen. En ik heb altijd, dat Blauwe. is blauw tuten. Ik heb altijd dat gief af. Ja, Altijd mijn ganse hand onder dat ink zetten. Dat is goed voor de dingen, dat ze weten weer aan die tuut gezeten. Vinger. Die vingerafdrukken. Zo smerig. Maar En het wie is- zien de taken bij u toestaan verdeeld met het huishouden? Nou, Kim deed gewoon heel erg veel. Die is, Ja. is veel Dat is verantwoordelijker dan mij, zeg maar. Ja. En ik denk dat ik ook meer oren mag maken. Hè. Dus ik denk op een gegeven moment ook van ja, als we dat samen doen of de bank, dan kan ik dan niet echt een storen of zo. Maar Kim moet dat af en toe wel even voor een kop gans. En dat is bij ons niet vies, hè, snap je? Dus dan zeg ik... Nee, maar zeg ik, dan kom ik wel eens bij lui binnen, of bij broeloft of zo. En dan ligt het tot zo hoog de haren Ja. opgestapeld. En Ja. vieze shit en overal gaat. Ik bewaar niks. Bij Gewoon Mikkel opruimen, ook, alles weg. Ja. Dus we hebben geen vuil zooi. Dus het is ook niet smoetsig en een Ik ding. ben zo niet maar- zo lang geleden verhuisd, toch? Dat scheelt ook enorm. 6 jaar? Ja, dat vind ik nog op zich wel vrij recent. Maar ik ben de afgelopen jaren een paar keer verhuisd. Ja. En de vertreks met een vrachtwagen vol. En dat wordt natuurlijk minder. En, Nee, weet ik, maar ik bewaar niks. En Nee. Kim is ook zoiets, die zei van, je misschien wel voor dat nuttig. En misschien moeten we wat 3 pakken laminaat bewaren voor de rest. Zo een keer. Gebruik ze het niet meer. Nee. Ja. Nee, dat is wel... Nou, ik moet wel zeggen, voor hem in de tuin is een tegel kapot. Nee, oké. En ik ben wel blij dat ik die tegels nog heb. Dat weet je snap wel. ik, dat snap is, ik. maar wat ik zeg, doe ze maar zijn. Ik heb ook nog van die PVC op zolder liggen. heb je gewoon nog. En, Heb je Houten gewoon nog. ledjes. Wie Ja. moet er houten ledjes? En dan heb ze houten ledjes en denk je, ja, dat is niet het ledje wat ik nu nuttig heb. Ik ga maar even naar de praxis. Ja. Weg. Ik hoef Ja. geen houten ledjes. Laat Ik hoef niks. Nee, maar dat ben ik wel met de grens, joh. Dat opruimen. Ik verheug me nu ook straks. En we hebben een garage Zo, heb ja. ik met een kameraad samen hebben we een garage. Ja. Echt ongelooflijk. Als ik daar gewoon de klep open zet en ik zeg, luister, zoek maar goed, zou je nog niet missen, dingen. Ja, Zoveel Sorry. spullen stonden er nog in van toen we verhuisd zien. Hè. Mm. En dat is 15 jaar geleden. Mm. Dat is zo'n, is misschien leuk, zou je dvd's kunnen gebruiken. Ik heb nog Ja, niemand loopt niet van. dvd's. Nee, maar Weet misschien je voor nog een kind- DVD-speler? Ja. veel verkopen je nog. Maar voor de kinderen... Media Marvin. Nee, maar zeg maar, dan ben ik wel echt serieus. Als dat zo is, als je iemand er plezier met kan doen, je hebt echt nog heel veel dvd's. En wie vervruchten dat films, even? niks. Maak ze zo hebben. Dus ik kan zich dadelijk al langs brengen. Hoeft zo. niet, jong. Ik hoef de zweg allemaal Nee, maar- niet. Ik heb ik geen serieus. DVD-speler. Als zij kinderen... We hebben zo'n PlayStation. Nou ja. Ja. Nee, maar dus als ze kinderopvang of lui die het niet zo groot hebben of niet zo breed hebben of wat dan ook en die willen films... We zetten even zijn mailadres onder een beeld. Ja. En Nee, contacten. nee, maar dat maakt serieus. Dat meen ik Ja. echt. Want ik heb al dikwijls dat ik dacht van, boem, word ik dan met naartoe, weet je wel? En als ik er iemand een plezier met kan doen... Ja, dan gewoon voor opruimen en zetten we op mijn strees geteken wat voor een aanbieding hebben. Zullen we dat doen? Gewoon voldoen. Ja, dat van ons gaat spullen verzamelen, we hoeven er niks voor hoeven.
Want de lui gewoon kunnen horen of voor een beetje een groot doel. Ja. Zeg van, goh, weet je al, Mia Gewoon van doen. Frans, Gewoon doen. die het niet zo goed. Ja. Dat is misschien wel Dat gaan we leuk. doen. En de kinderen van meteen met de afsteken. Dus veer gewoon Is in de het- kier met de zijn we draaien. alweer klaar? Opruimen. We gaan met de Gaan we draaien en bij een keer Marvin opruimen. opruimen. We gaan met de draaien bij Marvin opruimen. En dan gewoon weer alles online zitten wat er op te holen is. Ja, Dus leuk. Ja, ik vind het wel leuk. Beetje zo'n garage sale met Maastricht Keteer. Gewoon voor doen. Dat is wel een leuk. Ja, kijk, dat gebeurt even nog eens. Mij jongens. Maar zit Keteren we hem? Het keren is alweer voorbij. Want heel we nog het zeggen, dus. Ja, maar laat maar Marvin. Dat is prima. Dat is prima, jong. Je zet het toch wel op de mail. We zien eens. Hoi, hoi.